Hey, welkom terug bij Karin's Papercraft. Welcome back, thank you very much for watching. Wat leuk dat je weer kijkt, dankjewel. En vandaag heb ik voor je de ei-o-maat. Today I have the egg-o-maat for you. And it's a dispensing box. Het is een kleine dispenser. Kijk. Er zit een stopactie in. There's a stop action. And I'm going to show you how to make it. Now, for the box part, you need some cardstock and you need this thingy, which is made also with the 1-inch circle punch. For the outer covering, you need a piece of designer series paper and a piece of window sheet. Dit is voor de buitenkant met een stukje window sheet. En alle maten zijn op mijn blog. All measurements are on my blog and the link is below. De link staat hier beneden. Je hebt een stukje lint nodig voor het doosje om aan te trekken. En voor de stopactie heb je 4 dimensionals nodig. En die heb ik vastgemaakt op een rondje dat ik heb geknipt met de 1/2-inch circle punch. You attach a dimensional to one of these cutouts and then you trim. Dan knip je ze een beetje klein. And you need 4 of those for the stopping action. Je hebt er 4 nodig voor de stopactie. Dan heb je natuurlijk ook nodig, laat me dit allemaal even opzij zetten. Let me just put these things aside for a minute. You need a sentiment, je hebt een tekst nodig. Nou ja, in het Nederlands vond ik deze erg leuk, hele fijne paaslagen toegewenst. In het Engels hebben we zo'n tekst niet. This is from the, let me just take a look. It's from Voorjaarswensen, which is called So Strong and Beautiful in English, but there's no Easter sentiment in the Strong and Beautiful, but you could definitely take one from Fable Friends. There you have 2 Easter greetings. There's the one which is called Happy Spring or Easter Greetings, and you could use those as well. Die zou je ook kunnen gebruiken. Wat ik dan leuk vind om te doen is nog een extra papiertje stanzen en dat plak ik achter de tekst. What I like to do is to die cut an extra piece of cardstock and I adhere this to my sentiment. And it makes them really sturdy. Daar worden ze heel stevig van. En daarvoor heb ik dan weer gebruikt de Stitched So Sweetly dies. Deze. En in het Nederlands heb ik volgens mij deze gebruikt. Ja, dus de op 1 na kleinste. Ja. The second smallest. And this is the one that I've used for my English texts. Oh, and the window in the box has been cut with the stitched rectangles. You know, you get 2 sets. The stitched rectangle. Je hebt eigenlijk 2 in zitten. Deze en deze. En ik heb dus deze gebruikt. Ook weer de op 1 na kleinste. Again, the second smallest to cut the window. Right, then let me get organized and show you how to make... Oh, by the way, the text, the sentiments I've stamped in Blackberry Bliss. Dan heb ik alles verteld. Then I think I've talked about everything. Oh, and obviously you need Easter eggs. En je hebt natuurlijk ook eitjes nodig. Nou. Ik ga even mijn spullen klaarleggen en dan gaan we verder met hoe je het doosje kunt maken. Ik ga beginnen met de onderkant. I'm going to start with the sliding box. Met dat schuifdoosje. Goed, de bodem. The bottom sliding box, whichever you want to call it. You take your piece of cardstock and you score on all 4 sides at 3/4 of an inch and 1.5. Dus je rilt aan alle 4 de zijden op 3/4 en 1,5. Dus nog een keer 3/4 en 1,5. En je kunt zien, dat heb ik dus rondom gedaan. I did this on all 4 sides, as you can see. Yeah, you can see. Right, let me put my simply scored away. Then you're going to fold and burnish all your score lines. En dan
ga je eigenlijk een verstevigde doosje maken. And then you're making a basic reinforced box. I'll show you in a minute how to do the cutting. Ik laat je zo dadelijk zien hoe je dan het knippen kunt doen. Nou ga ik eerst een klein gaatje maken. I'm going to punch a hole first. Not here, but there. Dus niet daar, maar daar, in het tweede vlak. Ongeveer in het midden. In the middle, and that is where my ribbon is going to go through. En daar gaat dan straks mijn lintje doorheen. Dit wordt dan deze kant van je doosje. This is going to be that side of the box. Okay, then the cutting. You have these score lines along that end. And you cut up straight on all 4 score lines. En je knipt recht naar boven op alle 4 de rillijnen tot aan de tweede rillijn. So as far as the second score line. Like this. Then on this flap you just cut away your score line. So a very tiny wedge. Dus heel klein beetje schuin inknippen, zodat je in feite alleen die rillijn wegknipt. Deze maak je wat korter. You shorten that one and you wedge. En die knip je dan zo schuin in. Deze twee weer de rillijn wegknippen. These two you cut away score line. Again there. So along that long flap you cut away the score line. And then you shorten that one. Deze maak je korter. En je knipt hem schuin in. En je wedge. Dan ziet hij er zo uit. Dus korter rillijn wegknippen. Cut away the score line. Cut away the score line. And then shorten these two and wedge them. And you're going to do exactly the same thing on the opposite side. Aan de andere kant doe je precies hetzelfde. Dat heb ik al voorbereid. I've prepared that for you. So you don't have to watch me do all the cutting again. And I've also shown you where to attach your tear and tape. So this will be the outside of the box. So you put tear and tape on those little flaps. And on the inside you put tear and tape along those 4 flaps. And some extra there for your ribbon. And if you like, you can stick in a liner for the bottom. Als je dat leuk vindt, kun je ook nog een... even mijn snel zoeken. Kun je ook nog een voeringje op de bodem plakken. Laat ik dat maar doen. Why not? I've trimmed it so that it fits in between those score lines. Ik heb het zo een beetje kleiner geknipt zodat het in het midden van die rillijntjes past. Oh, en voordat ik het vergeet te vertellen, vanaf de kant van dat gat zet je een lijntje op 2/1/8 inch. Daar en daar. Before I forget to tell you, from that edge, so where you've punched the hole, you put 2 pencil lines there and there. 2 1/8 of an inch. I'll show you in a minute why. Ik laat je dadelijk zien waarom. Goed, eerst maar even het lintje vastmaken. En je hebt ongeveer 3 inch lint nodig. I'm going to attach the ribbon first. And you need about 3 inches of ribbon. En dat ga ik ook vastplakken met dat tear and tape. I'm going to attach it with the tear and tape. So that it won't come undone, zodat het niet meer loskomt. Dus ik vouw hem dubbel. I just fold it in half. And then I push through. There you are. And I turn it like this, see? And then, see if it's not in too far. Oh, that's okay. Then you can remove the backing. Dan haal je dat papiertje eraf. En dan vouw je hem eroverheen en dan zet je hem even vast. Hier hetzelfde. You do the same thing the other end. If my backing wants to cooperate, yes it does. And you push it down. And then we can adhere the box. I've attached it, I've told you about the lines, okay. So you remove the backing on your glue flaps
Haalt die achterkantjes af op je plakflapjes. Sorry, dat was mijn standaard. Sorry, I just hit my tripod. Okay, then you're ready to adhere these flaps to the other half, and just make sure that here your corners align. En dan zorg je ervoor dat die randjes mooi op elkaar aansluiten. Zo, even goed aanduwen. Give it a good press. And again, this side as well. And you see you're sticking them over your ribbon. En je ziet dat je ze over dat lintje heen plakt. Dus het gaat echt goed vastzitten. That's really going to adhere well. And the last one, keep my edges straight. There we are. Then, just to make sure, get your bone folder. Om er dan zeker van te zijn, met je bone folder nog even goed aanduwen. You just press down really well with your bone folder, so that they don't come undone. And then, all you have to do is, I'm folding them open now so you can see what I'm doing. Then, all you have to do is remove the backing again. Je haalt er dan weer de achterkantjes af. En dan plak je ze er overheen en you fold them in. And press down well. Can you see what I'm doing? Kun je zien wat ik doe? Dus dat doe je zo bij alle 4 de kantjes. Okay, that's the basic box, and now for the mechanism. For that, you take your piece of cardstock and you score it at 3/4 of an inch on 3 sides. Dus daarvoor heb je je stukje cardstock nodig. En dat ril je dan, als ik mijn rilpen kan vinden. Now I've lost my scoring tool. Oh no, I haven't. There it is. At 3/4 of an inch on 3 sides. Dus 3/4 inch aan 3 zijdes. Doesn't matter which 3 sides, as long as it's 3 sides. Maakt niet uit welke 3 kanten, zolang het maar 3 kanten zijn. En dan krijg je dus dat. And this is what you end up with. Then I just see where the middle is. I just use my grid paper for that. So something like that. And I just draw a pencil line, and then I take my 1-inch punch, and there's a line there as well in the middle, and I can align those 2 together. Punch, oops, where did that go? And then, of course, you erase the pencil line. Je haalt het potloodlijntje weer weg. Nou, en dan knip je hem dus zo. Vouwen en knippen. You fold and burnish. And then you cut, so you cut up straight. You're making a sort of t-shirt shape. Je maakt zeg maar de vorm van een t-shirtje. Dus gewoon zo. En zo. En zo. En dan zet je daar de turntable op. Dat heb ik hier al gedaan, zie je? I've made that one before. And now I'm going to attach it to my box. Dan ga ik nu in het doosje vastzetten. Dus die halen we eraf. Zo. En dan zet je hem dus zo. Oh, een beetje in het midden, Karin. In the middle. There we go. Press down. Even goed vastzetten. En dat is dan het mechanisme. Dan laat ik je zien waarvoor je die potloodlijntjes hebt gezet. I'm showing you why I put my pencil lines there. I'm going to attach my dimensionals. En ik even met een pincet. I'm using some tweezers for that. And you put your dimensionals on that side of your pencil line. And again, this one, see if it wants to hit. Yeah, it will work. And I've just left the tiniest bit of cardstock there so I can grip it. Ik heb een klein beetje cardstock laten zitten, dan kan ik hem goed vasthouden. Even goed aanduwen. En dat is dan de bodem klaar. And this is
the bottom of your box finished. Okay, let me put them aside. And now we're going to make some preparations for the outer cover. En nu ga ik even wat voorbereidingen treffen voor de buitenkant. Nou, right, we're back. We zijn er weer. Voor de buitenkant heb je een stukje Designer Series paper nodig. En met de 5" kant boven heb ik gerild op 7/8 op 2 1/4, 3 1/8 en 4 1/2. So 7/8 of an inch, 2 1/4, 3 1/8 and 4 1/2. Then a quarter turn, een kwartslag draaien en op 1/2 inch at 1/2 inch and 6 3/8 en 6 3/8. Dan heb je de buitenkant gerild. Dan ga ik je laten zien hoe je hem kunt knippen. En eerst ga ik eerst even hier, eerst even vouwen. Oh, sorry, I need to fold fast. There's no need to burnish now with your bone folder. Je hoeft nu niet die vouwlijnen na te lopen met je bone folder, want dit is gewoon Designer Series paper en dat vouwt vanzelf netjes. It will fold of its own accord. Right. Now then, this is going to be the bottom part and this is going to be the top where you can stick it together. Now, for this bottom part, first I'm going to remove that piece and now I'm going to put some tear and tape on. Ik ga er nu eerst even wat tear and tape op plakken. Zo. Want deze ga ik straks naar binnen vouwen. I'm going to fold these inwards later. Where is my... And I do this before I do the cutting. Ik doe dit voordat ik ga knippen. Dan hoef ik straks niet 4 keer dat tear and tape vast te plakken. Then if I do this like this, then I don't have to stick down 4 pieces of tear and tape. Now, I hope you can see, this is where my score line is, and I'm wedging on either side of the score line. Again there. Ik knip er schuin in aan beide kanten van mijn rillijn. Zo. En van deze kan een heel klein beetje af. And this one just needs a sliver taken off. Right. Dus deze kunnen we dan straks naar binnen vouwen. You can fold this one in later. And this is going to be the top of the box. And here you just cut up straight. Hier knip je recht omhoog alle 4 de rillijnen tot aan de rillijn, as far as the score line. And this bit you snip off. And cut up. There you go. En die knip je dan af. Dan ziet hij er dus zo uit. En dit is de achterkant en de voorkant. Dit zijn de plakflappen. Die ga ik een klein beetje korter knippen. So the smaller bits are your glue flaps. And I'm going to shorten them and wedge them. En die ga ik wat kleiner knippen en zo schuin inknippen. En dit is hoe het eruit ziet. En ik ga je dan laten zien hoe je doosje in elkaar steekt en hoe je dat raampje eruit snijdt met een kantje dat ik al heb voorbereid. Dit is de bovenkant, de onderkant, de top, the bottom. So this is your front and I've cut out the little window in what would be the front. So here's your glue flap, so this is your front. Then you want some window sheet. And I've already adhered some double-sided tape to it. I'm going to stick on my little window. En ga dan dat raampje erop plakken. Deze laat ik nog even zitten. I'm leaving these on. So that I have more control over where I'm sticking it down. Dan kan ik beter zien waar ik het nou precies vastplak. En ik kan nog wat bewegen. Dus je zet hem over het raampje heen, dat hij dus echt er overheen past.
Make sure that it fits in between your score lines. Zorg ervoor dat je ook binnen de rillijnen netjes ligt. Dan doe je hem vast. Kijk, dan hoef je alleen nog maar deze eraf te halen en aan te duwen. And you remove that one and you press down. Use a bone folder to give it a good press. Met je vouwbeen kun je hem nog even goed vastzetten. En dan zit er het raampje in and the window is inside. Okay, then first I'm going to adhere the bottom part of the box, so that part. And for that I'm removing the backing of 3 of the flaps. Ik haal de pietje eraf van 3 van die flapjes en ik vouw ze eerst even naar binnen. Deze laat ik even zitten. I'm leaving that one for a minute. And I've adhered some tear and tape to that long flap as well. Dus je vouwt je doosje dubbel. You fold your box and then you push down, and because of the window sheet now and because I've already folded that part in, you need to press on all sides. Je moet even aan alle 4 de kanten duwen. Kijk, en nu pak ik deze en die plak ik nu daar overheen. And by leaving that one last, you can adhere it over your glue flap. It doesn't show anymore and your box slides properly. Kijk, dan zit je er overheen. Deze laten we even open. You leave that one open for the time being because you want to slide your box in from that end. So this is your bottom end. Now again, my 2 dimensionals. Nu weer die 2 dimensionals. Die ga je weer vastplakken. Oh, I just threw away the wrong one. And again, I'm taking my tweezers to have more control. And you put it on the narrow edge and je zet hem vast op het smalle kantje. Een beetje in het doosje, slightly inside the box, because you don't want it to stick out. Je wil niet dat hij eruit steekt. Deze even ook, zo. Dit is echt het fijnere werk. This is fiddly. And then across the other one, just put it inside the box. Press well. Let me just get rid of my little bits. There you go. Now then, your box. Of course you need Easter eggs. Je hebt natuurlijk eitjes nodig. Dan schuif je hem erin. And you may have to fiddle a bit because this is a bit wider now. Je moet misschien een beetje bewegen. Kijk, je moet een beetje duwen. You have to press a bit and then it will slide in. And here again, then it needs to go over your dimensional. So you may have to, you see, I just opened the box slightly with my fingers and then I'm pulling it through, and there you see it stops. The 2 dimensionals will hit here inside somewhere. Die raken elkaar. Nou, dan kan je gewoon het doosje verder in elkaar zetten. Oh. Dan zetten we eerst de achterkant vast. Dat is dat stukje waar ik 2 stripjes op geplakt had. Zo, die duw je naar binnen. De zijkantjes eroverheen. Just push over your side flaps. And then all you have to do is remove the backing on what will be the front flap. Achterkantjes weer eraf. Zo. Rechterop. Aanduwen. En je doosje is bijna klaar. Oh my word, look what I've done. Oh goodness me. Oh yeah, that's just the magic of filming. Sorry about that. Sorry dames en heren. Zoals je zag heb ik het doosje er verkeerd ingestopt. Ik heb het nog los kunnen maken. I was able to undo it because I hadn't really pressed down all that well. Ik had nog niet zo heel goed aangeduwd. Dus een tweede poging. Nu de juiste kant boven. Now the right side up. Push in
your box, and here you open it with your fingers and try to get it past your dimensionals. Whew, that worked. Whew. Just clearing my sweaty brow now. Again, I'm pushing in, and now I'm really pushing down. And is this, well, it's still plenty sticky. Quality stuff, Stampin' Up. I'm happy that worked, and there you have your little box with the sliding action. All I want now is a sentiment, and I think I'll have Easter greetings for this one. So again, some dimensionals, not those ones, I want the bigger ones. Here we are. And I suppose 2 roughly in the middle will do. 2 een beetje in het midden is prima. Right, and that's another project finished. En dat is dan weer een projectje af. Even zo mijn bureau schoonmaken. Kijk, in het Nederlands en in het Engels. One in Dutch and one in English. Well, thank you very much for watching and see you next time. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Dag!